Geschonden Sewcharan, voorzitter van de Partij voor Recht en Ontwikkeling, PRO, stelt dat met het wijzigen van de wetten over het kiesrecht mensenrechten zijn geschonden. Er kan een klacht worden ingediend bij de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens. Lokaal zijn er ook juridische mogelijkheden die een rechter in staat zal stellen om de wet buiten toepassing te verklaren, geeft Sewcharan aan. Kan een burger deze twee wetswijzigingen, deze nieuwe wettelijke bepalingen aanvechten? Laat me dit ervan zeggen. Ik ga ervan uit, die wetswijzigingen zijn aangenomen in de Nationale Assemblée. Ze moeten nog door de president worden bekrachtigd en ze dienen ook nog te worden afgekondigd. We weten dat die wetten in strijd met de grondwet zijn aangenomen, want de grondwet schrijft voor een 2/3 meerderheid, omdat het gaat om wettelijke regelingen op het gebied van het kiesrecht. En artikel 60 van de grondwet schrijft nadrukkelijk voor dat daarvoor een 2/3 meerderheid nodig is. Dus wat de president gaat doen met die wet, of hij die gaat bekrachtigen en of die wetten zullen worden afgekondigd, ik ga ervan uit dat dat zal gebeuren, want ook organen van de staat, zoals de president, zijn ondergeschikt aan de Nationale Assemblée als wetgevend orgaan. Dus nu die wetten zijn aangenomen, ga ik ervan uit dat die wetten bekrachtigd zullen worden en afgekondigd zullen worden. De vraag die ik wil behandelen is, kunnen een groep van burgers deze wetswijzigingen aantasten? Ik zei zo even al, onze grondwet noemt 3 mogelijkheden. Artikel 106, artikel 137 en artikel 144 van de grondwet. Ik begin met de eerste. Wat staat in artikel 106? Binnen de Republiek Suriname gelden de wettelijke voorschriften vinden geen toepassing wanneer deze toepassing niet verenigbaar zou zijn met een ieder verbindende bepaling van overeenkomsten die hetzij voor, hetzij na de totstandkoming van de voorschriften zijn aangegaan. Kortom, deze grondwettelijke bepaling maakt het voor u en voor mij mogelijk dat wanneer de Nationale Assemblée een wet zou aannemen en die wet of een bepaling erin in strijd zou zijn met bijvoorbeeld een bepaling uit een mensenrechtenverdrag, dan kan de burger, de kantonrechter of het Hof van Justitie of een andere rechter in Suriname, zoals de Krijgsraad, benaderen en die vragen om die specifieke bepaling uit die wet terzijde te leggen. Dat die wet niet toegepast, dat die bepaling niet toegepast kan worden in het concrete geval. Dit geldt niet voor alle bepalingen uit verdragen. Dus niet alle bepalingen uit verdragen kunnen door de kantonrechter getoetst worden aan bepalingen uit wetten. Het moet gaan om bepalingen uit die verdragen die, wat wij juristen noemen, rechtstreeks doorwerken in de nationale rechtsorde van Suriname. Ik kan u zeggen dat ik als advocaat in het verleden in 2 situaties in Suriname deze situatie heb gehad en met succes. Het is dus in Suriname mogelijk, mevrouw Neus, het is in Suriname mogelijk dat je naar de rechter kan gaan en dat als je kan aantonen dat er strijdigheid bestaat tussen een wettelijke bepaling en een verdragsbepaling, kan de rechter die nationale bepaling buiten toepassing verklaren in dat concrete geval. Ja? Dus dit is de eerste mogelijkheid die de grondwet ons geeft. De tweede mogelijkheid, artikel 137 van de grondwet. Waar gaat het hier om? Ik ga dat artikel ook citeren. Voor zover de rechter in een concreet aan hem voorgelegd geval toepassing van een bepaling van een wet strijdig oordeel met 1 of meer der in hoofdstuk 5 genoemde grondrechten, verklaart hij die toepassing voor dat geval ongeoorloofd. Waar gaat het bij deze grondwettelijke bepaling om? Het gaat erom
dat er een strijdigheid moet zijn tussen een van uw grondrechten en die wettelijke bepaling in concreto. En ik kan u zeggen, al uw grondrechten zijn genoemd in hoofdstuk 5 van de grondwet. Dus er moet een situatie zijn waarbij die wettelijke bepaling in strijd is met een van uw grondrechten genoemd in hoofdstuk 5. Als er geen strijdigheid aan te tonen is, zal geen enkele rechter een wettelijke bepaling op grond van artikel 137 van de grondwet terzijde leggen. Het is niet mogelijk. Weet u waarom? De rechter is gebonden aan de wet. De rechter is ook ondergeschikt aan de wetten van het volk. Dus wat in de wetten staat, dat alleen zal de rechter kunnen doen. Ik heb u de twee mogelijkheden genoemd die de grondwet aangeeft om een wettelijke bepaling terzijde te kunnen leggen. Ik noem u nu de derde. Artikel 144 van de grondwet. Het luidt als volgt. Het constitutioneel hof heeft tot taak het toetsen van de inhoud van wetten of gedeelten daarvan aan de grondwet en aan van toepassing zijnde overeenkomsten met andere mogendheden en met volkenrechtelijke organisaties. B. Het beoordelen van de verenigbaarheid van besluiten van overheidsorganen met één of meer in hoofdstuk 5 genoemde grondrechten. Als u goed geluisterd heeft, dan zult u zien dat nagenoeg die twee mogelijkheden die ik net noemde voor de kantonrechter, dat die ook hier in artikel 144 terugkomen, met dien verstande dat het Hof van Justitie een verdergaande toetsingsmogelijkheid heeft. Het constitutioneel Hof mag de inhoud van de wetten toetsen. Daar waar de kantonrechter alleen in concreto, dus in een concreet geval, mag toetsen of er sprake is van strijdigheid, mag het constitutioneel Hof verder gaan. Echter is het zo dat u weet, het constitutioneel Hof nog dit. Vanaf 1987 wachten we erop. Het is er niet. We weten wel dat Bouterse in januari van dit jaar een tweede wetsontwerp heeft ingediend voor de instelling van het constitutioneel Hof. Ik kan u wel zeggen, als ik die wetswijziging beoordeel, dan komt het bij mij over alsof het maar erop gericht is tot één doel, mogelijk te maken dat die amnestiewet van 2012 alsnog dat gewenste invloed kan hebben. Dus ik ga deze optie van het constitutioneel Hof niet verder met u bespreken. Ik ga u nu meenemen naar de mensenrechten. Want daar zijn er ook mogelijkheden voor de burger van Suriname. U bent allemaal mens. En vanaf u geboren bent, heeft u allerlei rechten gekregen. Automatisch heeft u die rechten gekregen. En het is zaak dat wij die rechten ook gebruiken. Ik heb al voor u gekeken of er met deze wetswijzigingen of er sprake is van schending van een mensenrecht van ons hier in Suriname. En de bepaling waarop ik uit ben gekomen is artikel 23 van het Amerikaans Verdrag voor de Rechten van de Mens. Ik ga u de originele tekst voorhouden. Artikel 23 van het Amerikaanse Verdrag voor de Rechten van de Mens met als kop right to participate in government. En in het bijzonder gaat het om lid 1 sub B van dit artikel waarin het volgende staat. Every citizen shall enjoy the following rights and opportunities. To vote and to be elected in genuine periodic elections which shall be by universal and equal suffrage and by secret ballot that guarantees the free expression of the will of the voters. Vertaald. Iedere staatsburger geniet de volgende rechten en mogelijkheden. Te stemmen en gekozen te worden door middel van betrouwbare periodieke verkiezingen die gehouden worden krachtens algemeen en gelijkwaardig kiesrecht en bij geheime stemming waardoor de vrije uiting van de wil van de kiezers wordt verzekerd. En nu komt een hele belangrijke bepaling uit dat verdrag. Het gaat om lid 2 van artikel 23. Ik hou u ook de originele tekst voor.
The law may regulate the exercise of the rights and opportunities referred to in the preceding paragraph only on the basis of age, nationality, residence, language, education, civil and mental capacity, or sentencing by a competent court in criminal proceedings. Vertaald, de wet mag de uitoefening van de in het vorige lid genoemde rechten en mogelijkheden uitsluitend reguleren. Dit is ontzettend belangrijk voor ons. De overheid van Suriname, de regering, de Nationale Assemblée, mag het recht om te kiezen en gekozen te worden uitsluitend reguleren op grond van leeftijd, nationaliteit, woonplaats, taal, onderwijs, burgerrechtelijk en geestelijk vermogen of veroordeling vanwege een strafbaar feit. Eigenlijk weet u het antwoord al. Ingrijpen in het kiesstelsel door financiële verplichtingen op te leggen aan politieke partijen is een strijd met uw mensenrecht. Is een strijd met artikel 23 van het Amerikaans Verdrag voor de Rechten van de Mens. Ingrijpen in het kiesstelsel van Suriname om samenbundeling van politieke partijen onmogelijk te maken is een strijd met uw mensenrecht, zoals bedoeld in artikel 23 van het Amerikaans Verdrag voor de Rechten van de Mens. Dat betekent dat er twee mogelijkheden zijn. Elke burger of politieke partij kan een klacht deponeren bij de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens. En ik kan u zeggen, de procedure bij de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens is vrij eenvoudig geregeld. U gaat op de website van de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens. U downloadt het formulier, u vult alle informatie in en u stuurt die klacht naar de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens. En ik kan u verzekeren dat die klacht in behandeling zal worden genomen. En ik kan u ook zeggen dat de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens en ook het Inter-Amerikaanse Hof voor de Rechten van de Mens, die zijn vrij creatief. Want het gaat om bescherming van mensenrechten. Die zijn vrij creatief om ervoor te zorgen dat overheden niet aan onze mensenrechten komen. De 56-jarige bromfietser Karyam Fiona Singodikromo is woensdag na een aanrijding aan de Gemeentelandsweg ter hoogte van de Memrebuku-kazerne overleden. De veroorzaker werd gelijk na de aanrijding naar het politiebureau afgevoerd. Uit het voorlopig onderzoek blijkt dat de autobestuurder uit de Thompsonstraat kwam en geen voorrang verleende aan de bromfietser die over de Gemeentelandsweg reed. De vrouw werd dubbel aangereden, want ook een lijnbus die achter haar reed botste tegen haar op. De bromfietser was vrijwel op slag dood. De 57-jarige autobestuurder Robbie S. werd naar voorgeleiding op het politiebureau Nieuwehaven heen gezonden. Hij bleek niet dronken en was in het bezit van een geldig Nederlands en internationaal rijbewijs. Beiden zijn ingevorderd. Het lijk van Singodikromo is voor obductie in beslag genomen. De verkeersbarometer staat nu op 22. De politie van Nieuwehaven is belast met het verder onderzoek.